En de wind speelt een spel met mijn haar. En de mensen, ze slapen zo diep. Maar ik gevever, het regent en onze liefde gaat nooit over. Onze liefde voor muziek gaat nooit over. En nou leven blijft nog over. Fijn, Mark, hou ik helemaal voor jou. Ik denk dat het nu even het cadeautjestijd is. We hebben bij Radio 1 een inzameling gedaan en een heel en ons mooiste omslag daarvoor gebruikt. Dus die gaan we nu plechtig overhandigen. Ja, het is heel feestelijk. Dan kan je ook nog brieven mee sturen naar ons als je wilt. Dus ik wil jou van Radio 1 heel hartelijk bedanken voor al die stijlvolle muziekuren en ook met die leuke babbels die we de afgelopen jaren hebben mogen voeren. Doe je iets heel leuks mee en dankjewel. Ga je. Wil je de micro? Ja, ik wil hem. Ja, goedemiddag en welkom, zou ik zeggen. Na 32 jaar radio zijn dat mijn beroemdste woorden geworden, heb ik dan gehoord. En ook op het einde van de uitzending altijd dank je dat je luisterde, dat vond ik heel belangrijk. Ik ben heel blij dat al die mensen hier zijn. Mijn eerste baas, René van der Spreet, Jans Gouwkens, alle mensen van Radio 1, van Clara, muzikanten, Roland, zijn allemaal mensen die ik heel warm in mijn hart draag. Ik heb me hier ongelooflijk goed geamuseerd. Radio was voor mij een grote liefde. Toen ik 11 jaar oud was, kocht mijn pa een bandopnemer met een microfoon. En toen dacht ik, dat wil ik later doen. En toen speelde ik radio. Terroriseerde ik de huishouden Lefever in Hooglede bij Roeselare. En maakte ik interviews met iedereen die bij mij in de buurt kwam. Ik wist niet goed hoe ik bij de radio moest komen, tot ik in 1979 een pancarte zag op televisie, waarop stond examen, openbaar examen, vergelijkend examen voor regisseur-omroeper. Dan schreef ik mij daarvoor in. Van ondertussen was ik opvoeder in een internaat, in een school in Gent, een job die ik absoluut niet graag deed. En dacht, dit is mijn redding. En dan heb ik een brief geschreven toen ik geslaagd was voor dat examen naar de minister van Onderwijs. De minister hierbij, die ik mijn ontslag in. Vriendelijke groet, Mark Lefever. En toen kwam ik op de VRT terecht, BRT zo nog. Ik wist niet waar het gebouw was. En toen kwam ik op een heel belangrijke proef. Het was een afvallingskoers, veel te laat. René was daar toen als waarnemer dat examen begon, denk ik om 1:30 of zo. En ik kwam eraan om 3:30 en ik vroeg aan René, mag ik nog meedoen? Ja, zegt hij, je mag nog meedoen. Maar je moet afgeven zoals iedereen. Dus was ongeveer een uur later. Dan moest je alle vragen beantwoorden over muziek, theater en een verhandeling schrijven en zo. Die zijn geslaagd. Wie is Mark Lefever? Ik ben Mark Lefever. Kun jij beginnen over 2 weken? En dat kon ik. En toen begon ik op 8 januari 1980 op BRT2. Toen kreeg ik van René 2 weken radioopleiding. Althans, praktijkopleiding was meteen in de studio. En 2 weken later moest ik dan beginnen met inderdaad programma's te presenteren. Met 1 wakker was dat toen, geloof ik. En ochtendstemming. En dan in eigen maak vond ik een afschuwelijk programma. Omdat het zo plat gemixt werd. Goed, die mensen deden hun best. Dus ik heb eigenlijk alles gepresenteerd. Het eerste programma dat ik zelf droeg, dat was een programma van helaas Wijlen Wil van Adenhoven, de Big Band Battle. Ik mocht toen, onze collega vervangen, die dan tussen naar Spanje verhuisd was en zei, geloof van is maar goed. Wim, ik mocht Wim vervangen, voilà. Dus ik nam het over en dan werd er een plaats vrijgemaakt in Kortrijk als regisseur-omroeper. En toen vroeg ik aan Jan Schouwkes, Jan, wat zou ik doen? En hij zei,
weet je wat, ga maar, want daar ga je kansen krijgen die je hier voorlopig iets op niet kunt krijgen. En dan ging ik naar Kortrijk en heb ik daar 10 jaar gewerkt. Weet je wel, alles gedaan ook. Ik vond dat wel een mooie tijd in Kortrijk. Het eten was ook zeer lekker. Een klein restaurant werd dagelijks vers gekookt. En dan in december 1991 kreeg ik een telefoon van Erik Strieleman en die zegt, ik wil met jou eens praten. Onder 4 ogen en Erik kwam bij mij thuis en 's ochtends vroeg. En hij vroeg aan mij, hoe gaat het met jou en hoe stel je het? Ik zeg, ja, goed, goed, goed. En na een tijdje vroeg ik hem, maar je komt toch niet bij mij thuis hier en vraag hoe het met mij gaat? Als je mij plus spreekt onder 4 ogen. En hij zegt, het gaat hierover. En hij diepte een groot...